Sietske H. bracht haar poppen om in de periode tussen 2003 en 2009. Ze leidde liedjes in een koffer en verstoppen die op zolder van haar ouderlijke huis in Nijbeets. Nefens het gerechtshof had ze daarmee een eind maken aan kwetsbare mensenlevens die het volslijn onafhankelijk binnen van haar mem. En daar zal Sietske H. vierde mei matten. Het Hof neemt ook in aanmerking dat verdachte de rest van haar leven zal moeten leven, met de wetenschap dat ze haar 4 eigen pasgeboren kinderen heeft gedood en dat zij zich dit in toenemende mate lijkt te realiseren. Het beeld van een verdachte, die zowel de positie van dader als die van slachtoffer in zich verenigt, dringt zich in deze zaak wel heel sterk op. Sietske H. kreeg eerder bij de rechtbank tolwiesel om ze net mij werkje woe een onderzoek naar haar persoonlijkheid. Later stier ze dat Volta en 4 zakkundigen hebben haar wekenlang onderzocht. De deskundigen, zo bevat het Hof het samen, zijn het erover eens dat bij verdachte sprake is van een persoonlijkheidsstoornis, welke samenhangt met of mede is bepaald door een hersenorganisch lijden in de zin van een frontaalsyndroom en dat deze stoornis de verdachte in vergelijking met een gezond mens in aanmerkelijke mate heeft beperkt in het overzien van de problemen waarvoor ze zich gesteld zag en het maken van keuzes om deze op te lossen. En dus leidt het Hof naast een celstraf van 3 jaar ook TBS met dwangverpleging op. Want, zo vindt het Hof, zoeks mij neer gebeuren. Daarom zou Sietske H. haar hele vruchtbare leven en zelfs als ze been krijgt, begelaat worden matten. Het is zeker niet uit te sluiten dat betrokkenen weer ongewenst zwanger wordt, omdat ze zonder steun en begeleiding niet heeft kunnen overzien wat nodig was om dit te voorkomen. Het is mogelijk dat betrokkenen in een situatie terechtkomt waarin ze voor een kind moet zorgen. En dat dit te hoge eisen stelt aan planning en sturing aan haar gedrag. Sietske H. liet via haar advocaat weten dat ze voor een grutpad oplucht is. Ze is blij dat ze voortdurend onder behandeling beginnen kan. Want ze zit zond augustus 2010 vast en had dus intussen 2 treden van haar celstraf erop zitten.